Soberheid is belangrijk. Dat staat als kerkelijk is bekijken, staat het in het nieuwe Missaal, staat het ook 5 keer genoemd in het Latijn. Nobile simplicitas, voorname eenvoud. En ja, de eenvoud is de reinste schoonheid. Hè? En dat is heel erg belangrijk. Het gaat natuurlijk ook om niet zozeer de vormgeving, daar moet het uitspreken. De vormgeving van het gebouw, van de kleding. Als de vormgeving goed is, versiert het zichzelf. En dat is de kracht van de eenvoud. Hè. Een broer van mij, nou ja, die heeft mijn werk natuurlijk gevolgd in de loop der jaren en die vond het heel fijn om mijn werk meer bekendheid te geven door een oeuvreboek te gaan maken. Dat heeft totaal 2 jaar geduurd. Het zou eigenlijk mij overhandigd zijn toen ik vorig jaar 40 jaar professor was. En dat was dan mooi de gelegenheid om dat op het feest van Sint-Benedictus 11 juli mij te overhandigen. Want ik heb op 11 juli mijn professie gedaan. Dat was vorig jaar, dus 40 jaar geleden. Maar dat is dan nu dit jaar geworden. Layout, het geheel, zeg maar, is in zwart-wit gedaan en dat is toch wel een blikvanger geworden. Het is natuurlijk maar een heel klein gedeelte van mijn werk, want er stond natuurlijk een hele hoop dingen niet in. Sommige dingen wat ik toch wel geren daarbij zou willen hebben gehad, maar goed, ik stond daar buiten, ik mocht me daar niet mee bemoeien. Dus, maar achteraf gezien, ik ben heel erg blij. Dat is heel mooi, heel mooi. En dat vind ik ook het schoonste, dat mijn werkplaats, ik moet een kunstenaar die moet zien, die moet voorbeelden zien. Ik moet elke dag met voorbeelden. Ik kijk ook graag naar lui. Hoe hoog zitten de ogen ten opzichte van de oren, de neus. En daar kijk ik allemaal de hals. En dat is heel interessant voor mij. En niet dat ik er nu zo echt gewoon kon kijken. Zo. Maar gewoon, dat is voor mij interessant. En daarom heb ik ook overal foto's hangen. En vooral in mijn kantoortje, dat ligt propvol met mijn werken. Dat is het atelier. Terwijl daarneven heb ik het gebedsleven. En dat moet in alle soberheid zien. En begeert het hem om de liefde tot God, met God in contact te komen. En dan hebben ze dat alles niet meer nodig. Als ik het werk goed doe, maar ik ben met God bezig, nou, dan is het ook een gebed. Dan is dat even goed. Maar de lui zien met veel meer met materiële dingen, met gezin. En het is allemaal goed. Als het allemaal goed wordt gedaan, is het geen probleem. En als we God danken op het eind van de week,
is het perfect. Ja. Maar ja, dat wordt dan tegenwoordig niet meer gedaan. Hè. Dat is, de zondag is eigenlijk geen zondag meer voor de lui. Dat is gewoon een vrije dag. In plaats van dan naar de mis gewoon ze nu op een terrasje zitten om 9:30 of 11:30. Dat is voor hun dan de stilte, de rust. Hè. De helft van de tekening, het is nu zo gebeurt het dus. Dus als je dus precies zo ligt, hij ligt dus ook het wapen, zuster. In vide veritatis, in geloof en waarheid. Dat is echt een beetje. Kijk, dit leg ik dus straks op de steen, plak ik erop en dan tik ik dus met de beitel door de steen en dan tik ik dus de inscriptie op de steen. En dan haal ik het papier weg en dan staat de inscriptie op de steen. Dus de lui krijgen altijd, zoals het op de tekening staat, zo wordt het ook in de steen gehakt. Hè. Yes. Ja. Ik hou hier van de gezelligheid. En als ik klanten krijg, ook, die moet ik ontvangen. Tas koffie, kop thee, zelfs een glaasje wien of een borreltje. Vind ik geen probleem. Alles met mate natuurlijk, dus niet overdreven. Ik zou niet om mijn eigen alleen gaan drinken, dat zou ik niet gaan doen, dat zou ook niet goed zien. Maar dat hoort erbij. Contact met de klant is heel belangrijk. De klant is ook een tempel van de Heilige Geest, daar woont God in. Ieder mens is door God geschapen, dat is heel belangrijk. Nou, dat vind ik dan moesten die ook als een klant, als een gast ontvangen. Als Christus in persoon eigenlijk. Eerst ben ik monnik en daarna ben ik kunstenaar. Ja. Dus monnikschap is voor mij het belangrijkste. Daar gaat het in principe ook het gebedsleven. Normaal 8 keer per dag in de kerk komen, met God verbonden zien. Dat is mijn eerste taak. Maar de schoorsteen moet ook roken natuurlijk, de abdij. En dus de tijden die vrij zien, dat we niet in de kerk, we kunnen niet de hele dag in de kerk zitten, dat is gewoon ook menselijk niet goed. Hebben we pauzes ertussenin en 's ochtends heb ik 1,5 uur om hij in het atelier te werken en 's middags 2,5 uur. Daarneven heb ik natuurlijk ook nog huishoudelijke werkzaamheden, het schoonmaken in de abdij. Ik werk in de keuken als hulp, eten opdienen. Ik ben bijvoorbeeld ook nog kapper. De haren moeten ook geknipt worden, dat moet ook iemand doen. Dus dat dan nog 1 keer per maand, de monniken. Dus ze hebben allemaal verschillende taken en dat zijn allemaal bijfuncties rond het centrale punt, het gebedsleven in de abdij. Maar ik ben erg Burgondisch, dus ik hou van met lui, contact met lui. Nou ja, dat heb ik natuurlijk
dat ligt ook buiten het slotgedeelte. Dus er kunnen mannen en vrouwen komen, echtparen kunnen komen. Nou ja, en de applaudisseren met, et cetera. Nou, dat is ook een soort apostolaat voor mij. En tevens ook een bron van inkomsten. Ik heb een lezing gevolgd op Rolduc. En toen zag ik een professor, dat vond ik wel heel typerend, die zag Benedictijnen, dat zijn monniken met schone handen, maar met vuil onder de nagels. Dus dat wil zeggen dat die ook nog wel werken, zie je. Dus dat vond ik toch wel een hele mooie, en daarom zitten veel Benedictijnzinnen ook, meestal zitten die hoog in de bergen, afgelegen, ver weg van de lui. 2 trappisten zitten in een dal, Valdieu bijvoorbeeld, zit ook, dat is allemaal, die moeten landbouw bedrijven, die kunnen ze niet op een berg gaan doen. Dus het is allemaal, die zitten allemaal in een dal. Trappisten en Cisterciënsers, allemaal diep in een dal. En die hebben bierbrouwerijen en varkens en koeien en zo. 2 trappisten, 2 Benedictijnen, dat zijn meer studiemensen. Meer gericht naar het gebed. Wat ik dus eigenlijk dit jaar in januari, dat is de Sint-Gerlach, Dit is dus dit is een klei, dit heb ik dus een klei gebakken. En dit heb ik precies weer nagemaakt in blauwsteen. En dat is natuurlijk een kunst, want kijk, weg is weg, Kijk, bij de klei kan ik het erbij doen, wegholen, of het is te dik, ik kan het smaller maken. Maar in steen, wat ze weghakt, is weg. Dus er moest altijd als ze dit gaat kopiëren, altijd het beeld goed te maken. Dat ze langzaam op het einde, dat ze dan naar de perfectie toe is. Maar als het precies al is, dan is het grote gevaar dat het beeld te klein wordt. Als ik een grafsteen maak voor een persoon die overleden is, dan moet ik weten wie dat is geweest. Ik moet met die persoon kunnen praten. Dus zeggen, Jeng of Harry of Henk, hoe gaan we dat graf nu maken, vandaag? En die krijgt u niet te sturen, broeder, dat moest ze zo doen. Nee, ik krijg niet. Ik heb wel dingen ervaren, dat ik contact heb met lui die overleden zijn. Goed, maar dat is een ander verhaal. Maar in ieder geval, dan ben je met de lui bezig. En dan maak ze ook wat de lui ook geren willen. Wat ik nu het belangrijkste van ontdekt heb in het leven van Sint-Gerlach, is dat hier een pelgrim ook wordt. Hij ging naar de Dom van Aken en naar het graf van Sint-Servaas. En meestal op blote veu. Ik heb dus hem schön gegeven. Toen werd voorgesteld dat hij dus op zijn blote veu naar Aken en naar Maastricht is gelopen. Goed, wekelijks. Maar goed, dat heb ik weggelaten. Ik heb wel een beetje mager type, want ik denk dat het wel geen Burgondisch type wordt. En dus daarom een mager, vrij toch normaal van proporties. En een staf in de hand, natuurlijk voor de pelgrim. En de contact met hemel en aarde, dat vind ik ook belangrijk. Hij had natuurlijk altijd, een monnik kijkt altijd naar de grond, normaal gesproken. Maar heb ik hem dus laten zien dat hij met zijn ogen ten hemel kijkt. En het contact met hemel en aarde, dat die 2 werelden samen gaan. En dat heb ik dus een beetje willen uitbeelden. Goed.